volgende single gaan we samen dus met feestartiesten weer doen. En dan gaan we een samenwerking aan. Ger Oelemans gaat het liedje maken. Ik kan nog niet zoveel zeggen, want ik weet zelf ook nog niet zoveel. Maar we willen waarschijnlijk in april al met een nieuwe single gaan komen. Dus ja, dan moeten we nog even wachten. Maar er komt nieuw werk aan. Maar je hebt wel een beetje aangegeven waar het over moest gaan, het liedje. Nou, het gaat meestal over de liefde. Dus dit liedje ging ook weer over de liefde volgens mij. En ik kan jullie verklappen, er zit een stukje rap in. Dus dat is wel heel erg gaaf. Ga je zelf rappen? Dat weten we nog niet. Ik hou het nog even voor mezelf, Henry. Oké, nou ja, met een rap is altijd leuk. Maar het gaat vaak over de liefde. Maar ben je ook verliefd? Ik ben hoe lang? Ja, ze staat erbij, ze mag het niet horen. Ik ben al 3 jaar stapelgek op Romy. Ja. Romy heet ze? Romy, ja. Ja. Okay. Ja, je zit te kijken. Ja, we zitten gelijk. Een beetje te blozen. Is ze goedgekeurd? Ja, ik vind het een leuke meid zo van afstand. Hey, wat zegt TV Oranje voor jou? TV Oranje, ja, een warm gevoel krijg ik als ik aan TV Oranje denk. Want de Nederlandse artiest heeft een podium nodig. En als je dat dan ook op tv nog kan krijgen, dat doet TV Oranje, dat is top. Rotterdam op TV Oranje te ontvangen? Zeker wel, zeker wel. Wij kijken elke avond naar de verzoekparade. En dan vinden we altijd leuk wie er allemaal in staan. En ja, het is gewoon een leuke zender. Ik kijk er graag naar.